Maar je moet elke keer gemaakt, man. Ja. Als je achter deze bunk staat, oh, one point. Hij jou hier raakt. Penalty. Je krijgt gewoon hier omheen. Hij kan niet geraakt worden. Geraakt worden. Want deze ken daar, die staan er gewoon tussen. Kijk, 1 voor 1 tegen tijd. Kijk, 1 voor 1. Waar? Tegen tijd. Zie je, als je hier staat, kan je niet geraakt worden. Met deze kant. 1 tegen 1. One on one. Ja, maar dat ken je. Je kan alleen links schieten bij deze. Kijk, zie je. Oh, die DM, joh. Klik, klik. Nou, dit is een lauw filmpje, denk ik. Gaat een slecht. Hij weet precies waar hij geraakt kan worden, zie je dat? Want hij gaat niet eens naar beneden, hij blijft alleen maar zitten. Hij blijft alleen maar staan, maar hij weet als hij een stukje naar links gaat dat hij niet geraakt kan worden. Oh!